deze ontwikkelbijeenkomst? Vanuit het programma Destalisatie hebben we een ontwikkelochtend georganiseerd met het thema ondernemerschap en wat is nou de nieuwe tijd. De wereld om ons heen verandert nogal. We hebben te maken met steeds andere spelers, gemeentes, andere wetgeving. We hebben op zoek gegaan naar inspiratie en hebben gevonden in Wim de Ridder, een futuroloog die een boek heeft geschreven, De Ontdekking van de Toekomst. Ik wil jullie zenuwachtig maken, in die opslag zijn we nu mee bezig. Nu in de fase van de zeg maar, digitale vernieuwing. Nou, dit zijn de knuffelrobots. Die kun je dus helemaal personaliseren. Ja, die cliënten vinden het gezellig, zit lekker op schoot, krap niet. Nou, de grootste ontwikkelingen zitten in de robots. Die maken contacten van mens en machine mogelijk. Maar je moet er een plek voor hebben. Je moet er ook een plek in je hoofd voor hebben. Je moet een plek in je organisatie voor hebben. En je moet op een gegeven moment ermee oefenen. Dit kennen we natuurlijk. Hè? Als je dus hard loopt, dan wil je je hartslag weten. Dan wil je dat weten, dan wil je dat weten. Daarnaast kunstmatige intelligentie. Dat is eigenlijk nog iets nieuwer. Kunstmatige intelligentie maakt het mogelijk dat we gebruik maken van heel veel kennis. Om je diagnoses te maken, om je behandelplannen te maken. Maar je kan een selfie maken van iemand zelf. Dat is die self-assessment. Ja. Self-assessment is, ja, dat is zo simpel geworden. Ik bond van mij van alles in mijn hoofd en graag wil delen. Eigenlijk zo'n verhaal als van de cliënten-selfie, die heel compact en heel bewust bezig gaat zeg maar, met het in beeld brengen van de cliënten. Wat is voor diegene belangrijk en waar kan diegene geluk uit halen? Ja. Daar zie ik wel echt wel mogelijkheden in plaats van zeg maar, het complete ondersteuningsplan zoals we dat nu eigenlijk maken. Nou, wat je wel moet doen is, je moet de innovatie moet je heel klein houden. En zeg eigenlijk van tevoren, er is een redelijke kans dat het niet lukt. Maar de mensen die dat geprobeerd hebben, die doen het de volgende keer weer. Hoe zitten wij eigenlijk in elkaar? Dus wij proberen wat in te zoomen op wie zijn wij nou eigenlijk? Wie zijn wij in ondernemende zin? Mensen gaan het ondernemerschapsspel spelen en dan krijgen ze dilemma's voorgeschoteld en het leidt tot een score. Hoe ondernemend ben je? Met andere instellingen soms ook betekent dat er kansen voor maken eigenlijk. Dus dat die het ja, ook allemaal nog goed heeft. Iets voor twee? Iets voor twee, ja. Het doel van de ochtend is vooral inspireren en met elkaar aan de gang om innovatie binnen Rijnaarden de vaste plek te geven. Ja, misschien die cliënten-selfie toch echt wel in de praktijk brengen en mensen daar enthousiast voor maken om dat met elkaar te kunnen gaan uitvoeren. Niet denken, maar gewoon doen. We kunnen nog iets beter misschien, hè? Maar ja. Tjitske. Ja, Gabor. Ik zie dat er op 19 mei een bijeenkomst van Rijnaarden. Over de wereld die verandert. Wat dat betekent voor een zorgonderneming.